Welkom bij de derde aflevering van Studio Daxa. En deze keer staat volledig in het teken van auto's en mobiliteit. Dus we racen het nieuwe jaar in. Wie hebben we te gast? Dat klopt, Diana. En als gast hebben we burgemeester van Beek, Christine van Basten-Baudet. We hebben de storemanager Nick Rouette van Jaguar Land Rover. En onze autoblogger Hubert van Dormalen is er ook bij. Ja, want we willen natuurlijk niet alleen de auto's zien. We willen ze ervaren, we willen alles erover weten. Dus laten we gauw beginnen. Ja, en intussen is onze allereerste gast aangeschoven. Hartelijk welkom, burgemeester Christine van Basten-Baudet. Hele mond vol, hè? Ja, hele mond vol, inderdaad. De beste wensen voor het nieuwe jaar. Beste wensen voor u. Ook voor jullie. Heeft u persoonlijk goede voornemens? Ja, zeker. Zeker. Ja, ik probeer toch de goede dingen van het afgelopen jaar wel vast te houden. Ja, wat bedoel ik daarmee? Toch wel ook wat meer momenten van bezinning, wat meer rust pakken en misschien mijn prioriteiten wat scherper stellen. Wat scherper stellen. Ja, dat zijn misschien de dingen die u van 2020 heeft meegenomen naar het nieuwe jaar. Ja, absoluut. Ik denk dat dat ook voornemens zijn die zich ook wel vertalen naar het zakelijke toe. Hè. We hebben toch de afgelopen jaren, vooral ook in mijn werk, is het toch redelijk gehaast. Een beetje vaak waan van de dag. Heel druk, dat maakt het heel dynamisch en ook wel heel erg interessant. Maar dan blijft heel weinig tijd over voor de wat meer strategische en lange termijn zaken die ook heel erg belangrijk zijn. En zo'n periode van de afgelopen maanden waar er wat meer rust was en waar ook heel veel dingen wegvielen. Ja, dus eigenlijk gedwongen om die prioriteiten anders op te stellen. Ja, eigenlijk wel. Ja. En dat brengt ook wel weer nieuwe inzichten. In plaats van de zoveelste receptie. Ja, maar ik moet eerlijk bekennen dat ik had niet gedacht dat ik dat zo zou gaan missen. Dat was in het begin was dat wel heel fijn. Dat je dacht, ik hoef even helemaal nergens naartoe. Maar het is wel een heel belangrijk onderdeel van mijn functie. En het is eigenlijk wel het leukste onderdeel van het sociale aspect. Zeker, zeker. Ik denk dat heel veel mensen zich daarbij aansluiten uiteindelijk. Hè? Ja. Ik bedoel, dat hebben we allemaal. We missen de kroeg en wat al niet. Hè? We zijn hier dus bij Jaguar Land Rover, voormalig Technoport Europe. Maar we noemen het nu eigenlijk Aviation Valley. Hoe is dat allemaal begonnen voor de mensen die dat niet kennen? Ja, het is allemaal begonnen ooit met het vliegveld. En 75 jaar geleden inmiddels. En in de loop der jaren hebben zich natuurlijk een aantal bedrijven natuurlijk ook ten dienste van dat vliegveld rondom die luchthaven gevestigd. Maar in de jaren 80 heeft het eigenlijk een vlucht genomen doordat een aantal bestuurders toen de tijd een vooruitziende blik hadden wat mij betreft. En eigenlijk op eigen risico, rekening en risico voor de gemeente hebben gezegd van weet je wat, wij gaan hier een eigen bedrijventerrein ontwikkelen. Want wij denken dat dit type bedrijventerrein rondom zo'n luchthaven, waar mobiliteit ligt natuurlijk sowieso een heel belangrijk onderwerp hier in Beek met de snelwegen en de luchthaven. Laten we nou een strategische plek kiezen zodat bedrijven zich kunnen vestigen. En dat waren in eerste instantie luchthavengebonden bedrijven, maar in de loop der jaren zie je ook vooral dit gebied, dus het TPE-onderdeel van Aviation Valley, dan zie je toch meer moderne bedrijven die zich dan ook hier gevestigd hebben. Dus niet alleen maar luchthavengebonden. Ja, 75 jaar geleden dus begonnen. Dat is al heel wat jaren voorbij gegaan. Er zijn veel ontwikkelingen geweest. Hoeveel bedrijven zijn hier ongeveer gevestigd nu? Ja, ik schat 180 ongeveer, denk ik. Dat zijn de cijfers die mij nu zo bijstaan. Als je het precies wilt weten, dan moet je dat straks maar in de ondertiteling erbij zetten. Ja. Maar goed, het begon natuurlijk heel klein en in de loop der jaren is het gegroeid. Het heeft ook echt wel wat jaren geduurd voordat dit bedrijventerrein helemaal vol was. En vooral het TPE-stuk waar we nu zitten bij Jaguar Land Rover. Dat heeft ook een beetje zo'n parkachtige setting. Hè. Dat onderscheidt zich toch wel van bijvoorbeeld het bedrijventerrein wat vlak naast het vliegveld ligt. Waar meer loodsen liggen en zo. Ja, en dat heeft een aantal jaren geduurd en heeft een aantal ondernemers, zoals onder andere Luc van der Feesten en zijn compagnon, nodig gehad om echt tot wasdom te komen. Dus eigenlijk afgelopen jaar hebben we de laatste kavels verkocht. Ja, dus het is nu
bezet. Het is nu bezet, dus je kunt nu misschien nog een aantal panden huren. Ja. En anders is het wachten tot er iemand vertrekt. Het is nu bezet, dus dan zit het werk voor de gemeente Beek er voor deze regio op? Nee, absoluut. Nee, absoluut niet. Daar begint het pas. Hè? Want je wilt natuurlijk van al die bedrijven, je proberen toch ook een community te smeden. En dan is dat iets wat natuurlijk in eerste instantie aan de ondernemers zelf is. En daar willen we natuurlijk wel graag een steentje aan bijdragen als gemeente. Hè? Want er zitten heel veel verschillende type bedrijven. Dat maakt het aan de ene kant heel erg interessant. Maar ja, als je niet elkaars DNA goed kent, is het moeilijk om elkaar te vinden en om samen dingen te ondernemen. Dus daar proberen we bij te helpen. De verbinding te leggen. De verbinding te leggen. En er zijn ook al initiatieven, onder andere om een BIS te starten. Een zogenaamde bedrijveninvesteringszone. Er is een fiscale mogelijkheid voor bedrijven om dan geld bijeen te brengen om hun eigen ontwikkeling van het terrein ter hand te nemen op een aantal thema's. En daar hadden ze eigenlijk nu dit jaar al mee willen starten. Maar vanwege corona en de bijeenkomsten die je in dat kader moet organiseren, hebben ze gezegd, even pas op de plaats. We beginnen over een paar maanden. Dus ik hoop dat we daar dit jaar weer mee verder kunnen. Een deel van de bedrijven hier die vinden het interessant om hier te zijn, toch door het bijgelegen vliegveld, hè, waar het eigenlijk is ontstaan. Ja. Hoe volgt u dan de discussie die er toch al jaren speelt van het moet groter, het moet kleiner, het moet alleen vracht, het gaat alle kanten op. Ja. Daar volgt u wellicht toch een beetje met angst van welke kant gaat het nu op? Of? Ja, niet met angst. Hè. Je moet dat, goed, iedereen heeft daar zijn eigen visie op. Hè. Aan de ene kant natuurlijk vanuit een economisch perspectief wil je natuurlijk graag dat het vliegveld gewoon blijft en zwarte cijfers draait. Omdat het gewoon echt een belangrijke economische cluster is voor eigenlijk Zuid-Limburg, misschien wel heel Limburg. Ja, en dat moet ook een kans krijgen. Het zit natuurlijk ook niet mee, hè? Nu met corona helemaal niet. Moet ik wel zeggen, volgens mij zijn we het enige vliegveld wat zwarte cijfers heeft gedraaid in het coronajaar. Dus dat doen we hartstikke goed. Ja. En aan de andere kant heb je altijd inderdaad die discussie rondom ook leefbaarheid. Hè. Je wilt ook graag, ook als burgemeester, dat iedereen het fijn vindt om in de omgeving van zo'n vliegveld te wonen. Dan heb je zult altijd last houden van een vliegveld, net zoals dat je last houdt van het wonen naast een spoorlijn of naast een snelweg of gewoon midden in de stad. Maar daar is altijd wel die zoektocht naar de juiste balans. En ook dus die balans tussen woonklimaat, leefklimaat en economisch belang. Ja, dat blijft een balans die moet je altijd proberen bij te stellen. Ja, er zitten natuurlijk heel veel partijen bij betrokken die allemaal hun eigen belangen voorop stellen. Dus dat is een balans vinden. Dat is weer balans vinden. Ja, een hele belangrijke speler is natuurlijk daarin ook de provincie. Ja. Dus we hebben nu met z'n allen eigenlijk gewacht tot het Rijk de zogenaamde luchthavennota publiceerde. Die is onlangs gepubliceerd, luchthavennota 2020-2050. Dus dan heb je het ook weer over zo'n lange termijn document. En dat ziet ook eigenlijk over de luchtvaart voor heel Nederland. En dan gaan wij, of niet wij, maar vooral de provincie gaat dan een vertaalslag maken samen met het vliegveld van wat betekent dat nou voor dit specifieke vliegveld. En dat wordt dan ook het komend jaar, als het goed is, vastgesteld. Ja. En dan, we take it from there. En dan kijken wat dan de mogelijkheden zijn, hoe de economie zich ontwikkelt, hoe de luchtvaart zich herstelt. Ja. En dan kijken hoe we dat verder gaan inrichten en hoe zich dat dan gaat vertalen ook naar de omgeving toe. Ja. Net zoals het werk-privé-balans vinden hier ook in, eigenlijk toch? De balans vinden. Altijd. Ja. Zeg, en we hadden het zojuist dus over de goede voornemens op persoonlijk gebied. Vanuit de rol als burgemeester zijn er voor dit jaar nog bepaalde punten die bovenaan het lijstje staan? Ja, zeker. Wat ik heel belangrijk vind en met mij ook eigenlijk het hele gemeentelijk bestuur is, we willen toch echt proberen om zoveel mogelijk contact weer te maken met onze inwoners. Hè. Je probeert dat, ondanks in coronatijd, op allerlei manieren. Hè. Jullie zoeken zelf natuurlijk vanuit jullie eigen branche ook altijd naar nieuwe manieren om meer je publiek te bereiken. Nou, voor ons is onze doelgroep, de belangrijkste doelgroep natuurlijk onze burger en onze ondernemer. En dat was gewoon heel moeilijk het afgelopen jaar. En het is behelpen met Facebook en met mails en liefst wil je toch gewoon bij mensen langs gaan. Dus dat staat echt bovenaan de agenda. En op die agenda staat dan ook onder andere de herijking van onze strategische toekomstvisie. We hebben 10 jaar geleden ongeveer een plan gemaakt, de stip op de horizon voor Beek tot 2030. En we hebben gemeend om nu halverwege die termijn om dan even pas op de plaats te maken en te kijken van,
zien wij onze gemeente over 10 jaar nog steeds zoals we dat 10 jaar geleden voor ogen hadden? Of moeten we toch dingen bijstellen? Wat voor soort gemeente wil je zijn? En dat gesprek, dat gaan we aan met onze burgers. Hopelijk dus fysiek. Ja. Maar we zijn wel ook al allerlei noodmaatregelen aan het treffen. Dus we zijn een heel mooi digitaal platform aan het ontwerpen. En dat wordt ook gelanceerd eind januari. Waar mensen in een soort van digitaal beek kunnen rondwandelen en hun input kunnen geven over hoe zij hun leefomgeving zien over 10 jaar. Dus, Hartstikke mooi. Veel ontwikkelingen voor de gemeente Beek. Zeker, Ja, zeker. Dank u wel voor uw komst en graag gedaan. heel veel succes ermee met al de ontwikkelingen. Dankjewel en heel veel succes met jullie interviews. Dankjewel. De auto's, we zitten tussen de auto's in en dat is een racewereld en je zou zeggen dat is een mannenwereld, die racewereld. Maar Dina, jij bent naar een Limburgse vrouwelijke autocoureur gegaan. Klopt, dat klopt wat je zegt. Hè. Veel mannen binnen deze wereld, maar ik sprak met de autocoureur Milou Metz. En zij legt uit dat het ook anders kan. Eigenlijk in alle stappen van de autosport zie ik gewoon, en ik ben niet de enige, dat er gewoon echt veel te weinig vrouwen actief zijn. En dat is zo ontzettend jammer. Er is natuurlijk altijd een vooroordeel, vrouwen die kunnen niet rijden. Maar dat kunnen ze wel degelijk. Ze hebben gewoon alleen simpelweg de kansen niet gekregen daartoe. Wat ik graag wil is me echt hard maken voor meer vrouwen in de autosport. Ik denk dat het ook echt heel belangrijk is. Het is gewoon heel erg lastig, maar tijden veranderen. En ik denk over een paar jaar dat we absoluut een vrouw gaan zien in de Formule 1. De wereld is natuurlijk heel erg klein, dus heel veel snelle vrouwen ter wereld die ken ik. En je ziet daar zeker ook wel echt talent in. In de zin van, die kunnen het nog wel eens echt gaan maken. Ik ben te oud, het is gewoon een feit. Ik ben 30 en mijn droom om Formule 1 te rijden, die heb ik ook nooit gehad. Want mijn droom was altijd om NASCAR in Amerika te rijden. Maar ik snap best wel, en dat zie ik ook terug in de meiden die ik coach. Dat zijn kleine meiden van een jaar of, variërend eigenlijk van 8 tot 11. Ik zie daar wel wat in. En als ik daar ook maar dit aan heb kunnen bijdragen, om later grote stappen te maken, dan is mijn missie volbracht. Ja, en de hele vlog is natuurlijk de komende weken te bekijken via de social media van Chapeau. En intussen is er plaats gemaakt voor onze nieuwe gast, Nick Rouette. Welkom. De beste wensen voor het nieuwe jaar. Voor jullie ook de beste wensen. Beste wensen. Hartstikke Welkom bij ons pand. Ja, want we zijn eigenlijk de gast bij jou, hè? Dus dankjewel daarvoor. Auto's, we zitten hier tussen de auto's. Ja, volgens mij een jongensdroom om... Ja, het is eigenlijk al van kleins af aan begonnen. Toen wel met vrachtwagens en auto's. Inmiddels doorgegroeid eigenlijk en in de business van de auto's terechtgekomen. Oké, passie voor de vrachtwagens is iets een beetje afgenomen. Een beetje afgenomen. Ik zat vroeger in de kinderwagen met opa. Toen was het de DAF. Altijd vrachtwagens. En inmiddels auto's. Inmiddels is het Jaguar. Ja, precies, en dan Land Rover. En Land Rover uiteraard. Ja, want er zijn uiteindelijk, we zitten tussen Jaguar en Land Rover, maar er zijn zoveel mooie merken op de wereld. Zoals de buren, de overburen, waarover straks meer. Waarom dan toch die affiniteit met deze merken? Nou, dat is niet van vroeger af aan specifiek voor Jaguar of Land Rover gekozen, maar eigenlijk wel door studie en door bijbaantjes en dat soort dingen eigenlijk erin gerold. En nu niet meer weg te denken uit Jaguar en Land Rover. Ja. Wat maakt dat dan, die passie voor dat merk? Wat maakt Jaguar Land Rover dat je daar zo... Ja, in principe is het wel de passie voor Land Rover gestart. Echt als veelzijdig merk waar je echt alle kanten mee opkomt. Jaguar is er later eigenlijk aan toegevoegd. En daardoor ontwikkel je natuurlijk ook wel die passie voor Jaguar. Want Jaguar heeft zich de laatste jaren wel enorm ontwikkeld of ook een beetje hergepositioneerd, mag ik ook wel zeggen. Zeker. Inderdaad, sinds een jaar of 5 zeg maar, zijn ze zich opnieuw gaan positioneren in de markt. Meer gericht op sportiviteit en ook zelfs op elektrisch. Dus, ja. En het zijn 2 heel verschillende auto's, hè, als je ze zo ziet staan in deze showroom. Als je een keuze moet maken? Ga ik toch voor Land Rover. Ja, zeker omdat het zo'n auto is zo veelzijdig is, je kunt er alles mee. Kijk bijvoorbeeld naar het nieuwste telg van de familie, de Land Rover Defender. Ja, dat is een auto, dat is echt een alleskunner. Daar kun je overal mee komen, door water, door zand, door sneeuw, noem maar op. Dat is toch wel de Land Rover. Ja. Mooie auto's, ook in een prachtig nieuw gebouw hier op Aviation Valley. Want sinds hoe lang zitten jullie hier? Ja, dat is nu 6 maandjes. Sinds juli 2020 zijn wij geopend hier. En eerst als tijdelijk optrekje hebben we bij Bentley in de showroom. Dus ook wel een van onze andere merken. Ja.
En sinds juli hebben we dit mooie pand mogen openen hier op de Premium Car Boulevard. Inderdaad, Premium Car Boulevard, want je hebt hier Jaguar Land Rover, jullie buren van Porsche en dan Bentley nog eens daarnaast. Ja, alles onder dezelfde vlag. Zelfde vlag, zelfde groep, enorme kruisbestuiving. Hoe werkt dat, die Absoluut. samenwerking? Ja, dat is eigenlijk wel heel mooi. Je hebt een klantenbestand wat gewoon verder gaat dan eigenlijk je eigen merk. Dus je ziet gewoon klanten die een Porsche hebben, die hebben daarnaast ook weer een Land Rover of een Jaguar. Ofwel de klant heeft een Bentley, heeft daarnaast een Porsche. Dus je ziet gewoon dat de mensen keuzes maken voor beide merken. En als je een keer kiest voor net dat andere merk, je blijft hem wel als klant behouden. En dat is wel de kracht, denk ik, van alles onder één vlag hier te voeren. Ja, dus je hoeft eigenlijk niet bang te zijn dat je je klant verliest, want Nee. valt onder dezelfde hoed. Precies, hij gaat even snoepen bij de andere winkel en komt misschien een keer terug of blijft dan daar, maar het blijft wel je klant. Je ziet het niet als concurrentie. Nee, zeker niet. Okay. Mooi. Hartstikke mooi. Er worden hier auto's verkocht, geleased. Ja, dat is uiteindelijk wat de mensen tegenwoordig ook allemaal doen. Hè? Het is niet alleen kopen. Nee, zeker niet. Het is Dus heel erg belangrijk op vandaag. Alles met leasing, financial, operational lease, dat maakt allemaal niet uit. Ja. Ook inderdaad de gewone koopklant, die is er ook nog steeds. Maar je ziet wel een verschuiving naar de leasemarkt. Oké, helemaal Mooi. goed. Dankjewel voor je tijd en Heel graag voordat we gedaan. hier mogen zijn. Zeker, geen probleem. Ja, super, dankjewel. En succes dit jaar. Dankjewel. Ja, we zeggen het al, leasen. Iemand die daar alles van af weet over de ontwikkelingen binnen de wereld van de leasen, dat is Thijs Truijen. En Die sprak ik via een Zoom-sessie over, elk jaar verandert er weer iets op leasegebied, ook dus 2021. En hij neemt ons even door de belangrijkste veranderingen. Thijs, allereerst beste wensen voor het nieuwe jaar. Ja, hetzelfde. Ook dat we maar weer in ieder geval een gezond jaar mogen hebben, 2021. Ja, zeker. En 2021 veel veranderingen en ook in jouw sector, de autosector of het leasen van auto's, ook wat veranderingen op komst. Hè? Praat ons eens bij. Wat zijn er qua actuele thema's? Ja, absoluut. 2021, het begint eigenlijk alweer met de bijtelling. Die was 8% en 45.000 en daarboven 22%. Dat gaat nu van 8 gaat het naar 12, dus dat is weer 4% meer. Voor de elektrische auto's. van, ja, voor elektrisch. Ja. Goed dat je het even zegt. Ja. En de grens van 45.000 die gaat naar €40.000. Oké. En daarboven is het 22%. Dus het wordt minder interessant om elektrisch te rijden, of zie ik dat verkeerd? Ja en nee. Ik kan zeggen, ja, het wordt duurder. We zien wel dat elektrische auto's voordeliger gaan worden. Dus daarmee wordt een gedeelte besparing toch wel gerealiseerd. Andere kant, als je naar de benzineauto gaat kijken, dan zit die nog op 22% bijtelling. Dus het is nog altijd interessant. Ja. En we zien gewoon, en we durven wel te zeggen dat wat wij in ieder geval bij ons in de zakelijke lease, 1 op de 3, 1 op de 4 echt wel al elektrisch is. Okay. Dus we zijn echt al ver. De mindset is bij al veel bereiders, ondernemers echt wel om. Ja. En de keuze wordt groter. Want dan heb je het ook over het stukje MVO-duurzaamheid. De bereidheid om daarin mee te denken wordt groter. Hè? Ja. En ik heb veel gesprekken met ondernemers en bereiders. Wat we gewoon zien is, de infrastructuur is in Nederland ontzettend goed. Okay. Dus in Nederland kan je gewoon makkelijk elektrisch rijden, geen enkel probleem. Ja, en ook deze vlog is weer de komende weken te bekijken via de social media kanalen van Chapeau. Nou, we zijn op een hele bijzondere locatie en we willen die auto's ook gewoon goed zien. Xavier, die staat al klaar met de autoblogger van Chapeau, Urbain van Dormaal. Ja, dat klopt inderdaad, Diana. Ik sta hier inderdaad bij Urbain. Beste wensen ook voor u, Urbain, uiteraard in dit nieuwe jaar. Ja. We staan hier bij een Jaguar, maar eigenlijk een heel ander type dan dat we van Jaguar gewend zijn. Hè? Wat zien we hier voor ons? Ja, Jaguar is bekend voor zijn sportieve limousines. Dit is de eerste elektrisch aangedreven SUV. Dat betekent, met die auto kun je ook in het bos, op het strand, maar ook op de gewone weg rijden in alle comfort. De eerste van toch een relatief klein merk, want Land Rover kun je niet vergelijken met de grote Duitse merken, maar ze hebben het toch maar voor elkaar gekregen om als eerste een elektrische SUV op de markt te brengen. Okay. En dat verdient wel een applaus, vind ik. Dus zij zagen al vroeg die noodzaak in om elektrisch op te schakelen. Elektrisch is de toekomst, hè. Dat weten we. Ja. Aan de ene kant willen de mensen toch, het milieubewustzijn bij de mensen groeit, zeg maar. Aan de andere kant is er de
overheid die zegt van jullie moeten naar beneden met je CO2-uitstoot. Ja. En dan is er geen andere weg mogelijk dan elektrisch. Dus het is niet de vraag of mensen elektrisch gaan rijden, maar wanneer eigenlijk in de Op komende termijn jaren. zullen we daar allemaal naartoe gaan. Oké. Dat zal nog niet de eerste 5 jaar zijn, Nee. maar dat is toch wel de toekomst. Ja. Als we naar deze IP's kijken, het design valt me al op, hè? Heel krachtig. Hè? Ja, en vroeger typisch voor Jaguar was die lange snuit. Ja. Nu is het veel compacter. De snuit vooraan is veel kleiner geworden, omdat er nu geen grote motor meer moet inzitten. Nee. Die kleine elektromotor is voldoende. Ook een heel sierlijke lijn, toch? Heel speciaal. De merken proberen dat te doen, hun elektrische auto's een speciaal afwijkend design te geven, maar in dit geval is het ook geslaagd. Ja, ook nog maar eens een grote kofferruimte, veel plaats binnenin. En ook speciaal toch, voor een Jaguar is het interieur. Speciaal? Dat is, ja, dat is heel hoogwaardig, maar ook zeer praktisch, functioneel, gebruiksvriendelijk. Oké, kijk eens aan. En hij is ook nog daadkrachtig qua motorcapaciteit en dergelijke, omdat hij elektrisch is? Ja, zeker. Dat was Jaguar een beetje aan zichzelf verschuldigd. Wat ook wel belangrijk is om te vermelden, dat is de actieradius. Ja. In ideale omstandigheden 470 kilometer actieradius. In de praktijk zal dat rond de 400 zijn. Maar dat is toch nog een mooi aantal kilometers. In vergelijking met de concurrentie zeker, ja. Zeker. Ja. Dus in zijn segment op elektrische autosgebied is dit eigenlijk toch wel een van de toppers op dit moment. Het was de eerste en nog altijd een van de meest prominente, zeg maar. Oké, super. Dankjewel Robert voor deze toelichting. Dan zijn we bijna aan het einde gekomen van deze Studio Daxa. Dan rest ons uiteraard nog de prijsvraag. En de winnaar van de Bijenkorfbon van €100, die komt op dit moment hieronder in beeld te staan. Van harte proficiat. Maar natuurlijk hebben we deze keer ook weer een nieuwe prijsvraag. En daarvoor kom ik toevallig hier bij Dina. Kijk eens aan. Ja, ik was hem al een klein beetje aan het, ik wil niet zeggen uittesten, maar even goed bekijken. Hij bevalt goed? Hij bevalt hartstikke goed. Ik kan hem helaas niet meenemen, Nee. maar we hebben natuurlijk ook weer een nieuwe prijs. Ja. Voor deze keer kun je namelijk kans maken op een half dagdeel in deze auto. Dus wil jij daar kans op maken, zorg dan dat je tagt onder dit bericht of houd de komende maand in de gaten. Want je kunt tot eind van deze januari, maand. eind van deze maand. En dan maken we de winnaar weer bekend begin februari eigenlijk. Zeg maar. Ja, dus zorg dat je reageert en wie weet mag jij een ritje maken in deze auto. Voor nu is dat dus weer het einde van aflevering 3 van Studio Daxa. Maar we zijn over een maand weer met een nieuw thema. Dat klopt, met het thema vitaliteit. Dus dan vliegen we het nieuwe jaar in, maar dat doen we eigenlijk nu ook al. Ja. Eerste aflevering zit erop. En ja, jij nog voornemens voor dit jaar, Dina? Nou, ik denk als ik het sporten een beetje kan vasthouden, dan ben ik heel tevreden. Jij? Sporten ook. En ja, toch een beetje hopelijk een socialer 2021. Hè? Dat we elkaar weer kunnen ontmoeten. Maar dan niet digitaal. Niet digitaal, nee, fysiek. Nou, wie weet, we gaan erop op duimen. Voor nu de beste wensen voor jullie als kijker en luisteraar uiteraard. En tot de volgende maand. Tot februari. Doei!